ook maar zo alleen. Daarom vier ik het deze keer met... Rio op Zwarte Kraal! Eerste keer Zwarte Cross. Hoe was het? Dat was heel leuk. Ja? Ja. Ik heb wat zwart aan de Zwarte Cross toegevoegd. Nee, het was heel gezellig. Nee. Waar ben je de laatste tijd druk mee? Ik ben heel veel muziek aan het maken. Dat gaat goed. Ja? Ik moet eventjes mijn weg vinden. Ik word gewoon wel steeds ouder. Ik begin mezelf meer te leren kennen. En ik weet steeds beter wat ik wil en wat voor artiest ik wil zijn. Nice. Je klinkt ook kalmer of zo. Ik ben gewoon wat ouder. We hebben ook, je zag net al zo van, oh, er is een knop. De Busy Questions. De vorige die je mee heeft gehad was Jet Rebel. Oké, oortjes dicht. Ja. Hey ja! Hij was zeker eerst ook gewoon blauw, maar toen Jet Rebel hem aanraakte, werd hij roze. Maar jij mag nu een eigen geluidje invoeren. Dit is het, ja. Dit is hem, dit is hem. Oké. Drie manieren om onder seks uit te komen. Zeggen dat je een soa hebt. Wauw. Ik ga heel erg op de ziektes. Ik zeg dat je een blaasontsteking hebt. Oké. Maar oké, dan gaan we voor drie hoofdpijn. Hoofdpijn? Ja. Yes. Oh, ja. Ik kan geen dag zonder. Muziek. Drie koosnaampjes. Ik zeg toch wel heel vaak zelf baby. Ja. Bro. Bro? Oké, koosnaampje? Oké, ja. En een derde, papa broertje. Papa broertje? Zo noem ik mijn jongens altijd. Oh, echt? Oké. Ja, dat is een papa broertje. Je beste openingszin? Deed het pijn? Ik ben heel allergisch van dit soort dingen. Ik eigenlijk ook. Druk hem weg, druk hem weg. De laatste leugen die je hebt verteld? Nou, dat ik er zo aan had. Oké, akkoord. Drake of Kanye? Oh, ik kom opeens heel hip-hop over. Ja, zeker. Ik ben altijd Kanye. Het is gewoon een hele ingewikkelde relatie, maar Kanye inspireert mij. Ja, oké. Okay. Nee, dat mag ook. Is oké. Okay. Druk hem weg. Drie films die jou in het janken maken. Ik moest bij Saving Private Ryan huilen. Ja. De eerste film waarbij ik moest huilen, dat was... The Lion King. Nee, het was dus niet The Lion King, maar het was Bambi. Wow. Nee, het was Belle en het Beest. Oh, wauw. Oké. Ja. Ik vond het heel oneerlijk dat hij een goed mens was. Mens slash beest. Dat hij haar probeerde te redden en dat hij dan door een hele dorp werd uit. Ik was heel jong, was ik lief. Kon ik onrecht niet hebben. En bij Malcolm X film was ik ook heel jong. Kon ik ook heel heftig. Als je een dier was, hoe was je dan? Een capybara. Ken je dat? Wil ik je dat even laten zien? Ja. Of hebben we daar geen tijd voor? Jawel. Ik wil een capybara. Dit is dus een dier, een soort van hamster. En die zijn dus cool met heel veel andere dieren. Misschien moeten we dan ook gewoon plaatjes nu gewoon in. Hij komt nu in beeld. Hier, allemaal capybara's. Maar... Oh. Het is geen mooi dier. Nee. Dat zou ik denk ik wel een dolfijn. Nee, je bent wel een capybara. Oké, okay, sorry. En dan tot slot, je favoriete lichaamsdeel. Ja, handen wel. Echt? Ja. Oh, dat zei ik alsof ik dat teleurgesteld in was. Was de laatste nog iets wat je kwijt wil? Nee, niet echt. Ik vond het wel lekker informatief. Ja, allemaal. Toch? Ja. Hey, dankjewel, schat. Dat is gezellig, lieve. Nou, we zien nog hier op Zwarte Cross. Blijkt dat jullie kijken, mensen. Leuk.